Eén leider nog altijd met een 30 seconden voorsprong op 2 achtervolgers. Daarachter dan weer een groepje van zo'n mannetje op 5, 6. Die proberen vanuit het peloton de oversteek te maken naar de voorzijde van de wedstrijd. Ze hebben zometeen hier bij de massage op Waterslei nog maar 3 ronden te rijden. Still one rider in the lead. The number 31, Ashlyn Berry of Jack Skill, de jonge renner. Die is in advance of 30 seconds on 2 chasers. The number 182, William Jack Boldy of Train Sharp Roman. En de number 213, Rick Versloot van het regenteam Zuid-Nederland. Zitten op 35 seconden. 35 seconds between the leader in the race and the 2 chasers. Tempo gaat een beetje omhoog in het peloton in jacht naar de mannen aan de voorzijde van de wedstrijd. De mannen die langzaamaan weer aan de klim gaan beginnen hier van Waterslei. Die dan zien dat er nog 3 ronden zijn te doen. Het is met name de man in de gele trui die zich langzaam met de mannen gaat bemoeien aan de voorzijde van het peloton. Samuel Gunning gaat dus een keer erop staan voor de pedaaltjes. Gaat dus een keer het tempo wat opschroeven. Daar aan de kop van het peloton. Hier de koploper in de wedstrijd. Ashlyn Berry met nog 3 ronden te rijden. 3 more laps of racing to do. Encore 3 tours. 3 ronden nog te rijden voor de leider in de wedstrijd. Ashlyn Berry van Jack Skill, de jonge renner. Dan gaan we kijken naar de beide achtervolgers. Dan gaan we kijken naar Rick Versloot in het gezelschap van William Jack Boldy namens Train Sharp Roman. We hebben nog 3 ronden nog te doen als ze hier boven komen op Waterslei. We zien het rondebord met nog 3 ronden te rijden. Versloot daar het tempo makend met Boldy daar aan het wiel. We hebben nog 3 ronden te doen. Encore 3 tours. 3 more laps of racing to do. Passeren hier aan het dundoek van CSU, van Chapeau Catering en Ridley Bikes. 3 ronden nog te rijden. De mannen die hier passeren zitten op een kleine 40 seconden achter de leider. Time gap between the leader in the race, Ashlyn Berry, and the 2 chasers. 40 seconds at this moment. 40 seconds. Hier kijken we naar het peloton waar er naar elkaar wordt gekeken. Mannen die hier bij passage nog 3 ronden hebben te rijden. 3 tours. 3 more laps of racing to do. Peloton dat hier gaat passeren zit op 1 minuut en 6 seconden. 1,6 seconden dus voor het peloton. 1,06. Mannen die passeren zien dat er nog 3 ronden zijn te rijden. Encore 3 tours, 3 more laps of racing to do. 3 ronden zijn er nog te rijden. 3 ronden nog te doen. Verschil dus tussen de leider en de wedstrijd en de voorzijde van het peloton. 1 minuut en 6 seconden. Het peloton bedraagt zo'n 52 coureurs. Drie ronden zijn er nog te doen als we hier de mannen gaan zien passeren. Met nog 3 ronden te rijden. Onder andere hier de opkomst van een van de mannen van Theo Middelkamp. Kijken we dus allemaal naar Mike Tazelaar. We zagen ook Lars van der Laan daar passeren. Zitten dan op een kleine 2 minuten 38 achterstand.
boy, no pimple, no tats. I got a V12 under the body, she got plaques and man.